Nee. Hoeveel zijn er? 4 kaarsjes staan erop, hè? Zullen we zo gaan blazen? Gaan we tot 3 tellen? 1, 2, 3. Wow. Bijna? Heel hard nog? Ja! Goed zo. Dan kun je wel zien dat jij 4 bent. Zo goed blazen. Even kijken, Quinten, wat wil je dan? Oh, maar we moeten nog feliciteren. Oh ja! Zullen we daar eerst doen? Een kindje zo'n kusje geven? Oh, dat is wel leuk. Want dan kun je ze voor de laatste keer echt goed knuffelen. Want je zal niet alle kindjes zien. Eerst Inge. Oké, dan zet je een beetje naar achteren. Hoe reageerde die eigenlijk dat hij niet naar boven ging, maar naar de andere? Dat vond hij eigenlijk wel goed. Ja, dat is En ook met, een in beetje zo. eerste instantie was het met de school, zeg maar. Want hij zou naar de sport gaan. Toen was het met de trio. Ja. En dus nu met het met de naarschoolsopvang. Dus al denk ik, oh shit. Ja. Ja. Goed zo. Je bent ja, hij is vorige week al 1 dag niet geweest. En morgen gaat hij weer. En toen was hij boven met hem te vroeg opgaan. Zo, ik pak uit een goed teken. Ja. Dat is een goed teken. Want dan gaat hij met een kindje als het klas. Dus dat is wel Ja, ja. dat hij ook een beetje ja, ja, maar vindt hij nog wel leuk, maar hij is wel niet. ja, maar ja, Als je er eenmaal zit in de dat is de oudste en daar is de Ja. jongste, dus dat is gewoon wel. Ja. maar hij is niet heel klein of zo. Dus, tenminste, Warm, hè? hij is niet groot als je kijkt bij de borststaatsborst.